Oh, hier is een mooi plakje. Ik heb kaartvoelen. Hey. Ah, kut, dat is het. Ja. Er schijnt een fel licht aan de horizon. Het komt uit het Abelenstra stadion. Hier strijden de mannen met rood pompenblad. Ik zie ze al komen, het bonkt in mijn hart. Drinken en alles tussendoor, maar ik merk dat hier... Het vriesbloed jog op uit ieder zijn mond. De wevende vlag, ze gaan in het rond. Het gaat om de eer, het gaat om de roem. Usjerenveen is de kampioen. Vitesse is net de makkelijkste club. Rode EC misschien? Anders, nee. We komen van het noorden, gaan overal heen. Lukt het wel? Je hoeft niet te zoeken, herkent ons meteen. We komen met velen, we komen voor strijd. Wij blijven sportief, dat is ons beleid. Zing. Dit is niet de route. Oh, wat een... Wij maken er twee. Het gaat om de eer, het gaat om de roem. Dus jij weet, je kampioen. Ik zei mee. Nee jongen, eigenlijk ken ik alleen maar schraalnummers. Oh, die ben ik net makkelijk. Dat is meer van de Commodore. Nog jou zeggen. Inkomen is hartstikke mooi vinden. En dat vond ik vanavond begon er weer wat van te komen. Dat voel je. En dat vind ik hartstikke mooi. Ja, het gitaar. Dat is zo breed. Dit is een fotofilm. Hallo, je bent kom. Kijk maar even een snack bij Henny Race jongen. Ik vind dat nooit zo lekker in. Dit. Heerlijk. Nooit zo lekker in, denk ik. Ja, heerlijk.
Wel lekker nemen zo'n kroketje, hè? Vet van kleppen. Hier, wat leuk. Heel, heel. Een saté-kroketje dus. Met dat al mede mogelijk gemaakt door... Annette. Dus man, Annette. Warme ballen met een actiebal met een